Het is maandag 19 september en de mannen zijn weg en er komt net een bui aan, de eerste bui van vandaag, dat is de keuken. En de keuken is nu de achterkant naar het erf toe, is geïsoleerd, de leidingen liggen klaar, daar zit dan schot voor, dat is de hoek van de keuken. Daar ligt een pijpje klaar voor de ventilatieafzuiging van de keuken. Omdat het is verplicht. Wel, daar het ook is voor de recirculatieafzuiging van het fornuis. Dus er komt daar toch een klein roostertje voor. Nou, verder is de werkkamer van Ria is gegipst. En ik heb alle wandcontactdozen voor het netwerk en spanning heb ik erin gezet. Maar dan zijn ook verder hier de wanden begonnen. Dus hier is de OSB tegenaan gespijkerd en daar tegenaan komt gips. Dus hier schiet het al heel erg op. Verder heeft de installateur Danny, die heeft leidingen gefatsoeneerd, vooral daarboven, dus van de verwarming, daar waren gewoon een heleboel leidingen, er zijn een aantal die zijn nu niet meer nodig, dat is nu allemaal weer opnieuw aangesloten. Verder heeft hij hier het toilet neergezet en de aanvoerleiding voor het toiletwater heeft hij aangesloten. Hij heeft ook het water van de waterpomp heeft die ook aangesloten op het nieuwe circuit. Dus alle toiletten zijn weer operationeel nu. Het koude leidingwater van Vitens, dat is ook alweer operationeel. En morgen gaan we proberen om het warm water weer werkend te krijgen. Maar dat is fijn. Dus dat was er voor vandaag. Tot de volgende.